Hallo mensen en welkom terug bij een nieuwe Horror Zondag hier op mijn kanaal. Ik ben Melvin en wij zitten hier in het spel Homesick. Dit is een spel wat ik weer heb gevonden op het internet. Het is ook weer gratis, want dat zijn eigenlijk bijna alle horror indie games. En wij gaan dit spelen. Het zag er interessant uit. Het is 2D, een keer wat anders dan 3D. En ja, ik weet niet wat ik ervan moet denken. Ik zit me zo van, we drukken op start game en dan beginnen we. Ja, ik heb al een beetje gelezen how to play, hoe we dit moeten spelen. We hebben iets van een zaklamp die we kunnen lopen en... 10 years ago, my older brother, his wife and his best friend along with his friend's wife and son were brutally murdered in a house with outskirts of a town. Zo, dat ging snel voorbij die tekst. The police never solved the crime, all they could find were chunks of the victim's flesh wrapped in candy. In... wat? In papier van snoep? Oké, okay. Dat is wel heel naar. The house was demolished. Everyone soon forgot another home was built and a blood purchase a good man. Oh my god, waarom gaat het zo snel? Yo, hey. I haven't heard from him or his family since the first night. Is anyone home? Ik denk dat ik een ze ben, of een hem. Is anyone home? Hello? The light switch doesn't seem to be working. I think the power's out. Sheesh! It's as dark in here as it's outside. I'm so glad I decided to bring my flashlight when I walked up here. I will just turn it on until I can figure out what's going on. What the hell happened here? Oh mijn... wat? Yo, hey! Kijk, we kunnen lopen, joh. Fucking hard. Kijk, we hebben hier een kassie. The end table is huge. Hoe openen we dit? Ik had gelezen hoe we dit moesten openen. We moesten... oh, daar kunnen we alleen naar kijken. Oh, kijk, ik snap hem al. Ja! Ja! We gaan door een deur, jongens. Oh mijn god. Oh mijn god, waar zijn we? We zijn in een badke... oh, een spiegel. Oh nee, wat? Dat is geen spiegel. A medicine cabinet in the bathroom. Interesting. Why is that interesting? Why am I talking to myself? Ja, ik weet het niet. We hebben hier trouwens ook een toilet en een badkuip. Nou, wat is het mooi niet, jongens. Ah! Nou jongens, wij zijn weer terug en ik denk dat ik nu maar voor deze deur ga, ja. Echt waar, fuck die andere deur waar we net doorheen gingen. Echt, what the fuck. We zijn nog niet eens, hoe lang bezig in dit spel? Nog niet eens een minuut lopen we rond en wat zien we? We zien een man opeens tevoorschijn komen en ik ga dood. Nou, echt waar. Ik weet nu niet wat ik hiervan moet denken. Ik ga wel gewoon kijken of we wat verder kunnen lopen in het huis. En misschien kunnen we wel achter het mysterie komen van de man met snoeppapiertjes en vlees. Ja, want dat is een beetje het verhaal. Oké. Okay. We kunnen moonwalken! Check dit, check dit. Cause this is thriller! Thriller not the terror. Oké, sorry. Maar even serieus. Wat is dit? Dit is de keuken. Nou, ik vind het een mooie keuken, hoor. This stove is an eyesore. That, and it looks fairly airshay. Geen flauw idee wat dat voor woord is. Still, it seems to be the only appliance in this kitchen. Ja, inderdaad. Het is echt een lege keuken. Plenty of counter space. Nou ja, we hebben in ieder geval hier... oh! Oh joh, we hebben hier iets gevonden wat open kan. Kijk, en we gaan weer de moonwalk doen. Kastes is trilla. Woo! We kunnen wel fucking awesome dansen, hoor. Dat even zonder grappen. Echt swag. Oké, okay. Waar zijn we nu? We zijn nu... oh ja, we zijn nu hier weer. Wauw, het zou wel een beetje raar zijn als we opeens totaal ergens anders uitkwamen. Maar oké. Okay. We kunnen hier naar boven toe en... dat is het ook. Laten wij naar boven gaan. Kijken of wij boven iets kunnen vinden. Ik hoop niet een moordenaar of iets, want daar zou ik echt heel erg bang van worden. Oké, okay, dit ziet er veilig uit. Ah! Oh mijn god! Oh mijn god! Veilig uit. Oh mijn god, oh mijn god, yo hé. Yo hé, aarslog, doe dat licht uit. Ah! Oh, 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 nee! Ga door deze deur. Oh mijn god. Oh mijn god, wat gebeurt er? Ga door deze deur. Ik weet niet wat er gebeurt. Oké, oké, laten we verder lopen. Ik ben veilig, ga naar beneden. Ik vind het niet meer leuk hierboven. Oh, ah, nee, ga naar beneden, vrouw, fucking... wauw. Hoe de fuck moet je die man ontwijken? Dit is onmogelijk of zo.
We gaan het nog wel een keer doen. Nou, dan zijn we weer terug hoor, met onze moonwalkende vrouw. En met zo'n fucking nare moordenaar achter ons aan. Ik weet echt nog steeds niet wat ik ervan moet denken. Ik heb wel trouwens even opnieuw de How to Play gelezen. En daarvan ben ik serieus wijzer geworden. Oprecht wijzer. Het is namelijk mij verteld hoe ik hem moet ontwijken. En dat is door weg te rennen, door de deur te gaan van die kamer en dan flashlight uit. Dus dat gaan we zo meteen proberen. We moeten in ieder geval hier op zoek gaan voor mij naar een dingetje waarmee wij dus dat ene hockey kunnen openen. En ik hoop dus dat ons gaat lukken. Ik hoop oprecht dat wij dat gaan vinden. Misschien ergens in het plafond of zo. Nee, misschien hier. Een endtable. Oké, daar hebben we ook dus niks aan. Serieus, we hebben dus nu al we hebben gewoon niks gevonden, weet je. Nou, laten we die deur... Oh, ik snap hem. Kijk, we kunnen dingen openen. Open. Hoe de fuck openen we dit? Hold. Ik heb hem geopend. Wat? Ik kan nu dingen openen of zo. Ik kan er naar kijken en ik kan hem openen. Yo, hey, dit is vage shit. Ik ga kijken of we in de tafel iets kunnen vinden. Open. Hold. Wat? Dit spel is echt vaag, jongens. Hier, ik kan die dingen openen, moet je zien. Nou, tada, zit niks in. Dan kunnen we deze ook openen. Dan moet ik beet houden of zo. En dan tada, zit ook niks in. Best game ever. Nou, laten we maar door dit kamertje gaan. Ik heb werkelijk geen idee. We kunnen hier gewoon nu wel kassies openen. Kijk, zoals dit kassie kunnen we ook openen. Hold, open die shit dan. Ah! Oh mijn god. Oké. Flashlight uit en stilstaan. Ah! We hebben het overleefd! Yes, awesome! Fucking hard! Oh, ik ben heel goed in dit spel. Nee, dat ben ik niet. Maar ik zit nog steeds te kijken van wat de fuck moet ik nou opzoeken dan. Ik moet iets zoeken, maar ik weet niet wat. Best game ever. Godsamme, nee. Nou, laten we dan maar kijken of in deze lade iets zit. Hupsakee, open die lade. Nee, er zit niks in. Open deze lade maar. Nee. Wat doe ik nu dan? Ik open lades. Dit is voor mij echt een open... Ah! Zo! Flashlight uit. Deur weg, flashlight uit. Open. Ah! Oh mijn god. What the fuck? Ik hoor geluidjes die niet gezond klinken. Licht uit. Alsjeblieft. Nee, ik ben dood. Oké. Nou, we gaan het nog één keer proberen. En we gaan dus gelijk kijken of misschien in dit kassie wel wat zit. Ja, we gaan gelijk kijken. Oh, daar zat dus niks in. Nou ja, we zijn dus voor de laatste keer in het huis. We gaan voor de laatste keer hier alles proberen. We gaan nu naar de badkamer toe. Ik denk namelijk dat een badkamer wel iets kan hebben. Misschien wel in het medicijnkastje. Oh nee, toch niet. Het toilet kan ook niet open. Oké, nou. De saaiste badkamer hebben we hier ooit ten tijde. Waarom zit er ooit een badkamer in het huis als je er niks kan vinden? Ik weet het niet. Let's go to this kamer. Wij gaan dit doen, jongens. Ik zal er moet iets verder komen dan dat ik ben gekomen. Ja, ik ben echt totaal niet verder gekomen. Maar het maakt niet uit, wij kunnen dit. Ah! Oh mijn god, ik open doodleuk die kassies. Zit die man in zo'n kassie verstopt hoor. Rennen met licht uit. Rennen, oké. Ah, nee! Ga omhoog. Doe het licht uit. Oké. We zitten goed als het goed is, dus we zijn veilig. Hopelijk. Nee! Dit spel is fucked up, vaag en moeilijk en what the fuck, ik weet niet. Ik ben er echt serieus homesick door geworden. Ha, leuk grapje. Nee, maar even serieus mensen, dit was Horizontal voor vandaag. Ik kan er niet meer van maken dan dat ik tot nu toe heb gedaan. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Ik heb toch wel een paar keer echt geschrokken van zo simpel iets. Maar ja, dat ben ik. Druk op blauw duimpje omhoog als je meer Horizontal wil zien. Laat een reactie achter hier beneden in de comment section. En ben jij nog niet geabonneerd op mij, druk zo'n knopje naar beneden. Dan heb je altijd nodig als video's en dan heb ik nog een beetje tegen jullie aan het dicht. Doei mensen! We'll be right back.